Dorpsbelang Massum is blij dat een Kamermeerderheid uit het JSF-project stappen wil. Nederland hoeft er toch net langer mee te draaien in de ontwikkeling van het taststel en hoeft de JSF ook net pervast te keepjen. Nevens voorzitter Verf van Dorpsbelang zou de JSF van een soort extra loodsoeles zwaar in het dorp. Het ziekenhuis van Haas wordt er nou op afstand gecontroleerd op Legionella. Dat kind door sensoren in de leerlingen te koppelen op internet. Het gaat voor eerst om een proef. In Drachten komt er een aparte meldkamer die de leerlingen in de gaten houden zal. Ameland hoe waagt juridische stappen te nemen in Rijkswettersteed om de veerdame op het eiland officieel in handen te krijgen. Het Ameland wacht het al zo'n 4 jaar op de officiële oerdracht van de dame, maar de akte die dat regelt is nog heel tijd net passeerd. Waarom de Rijkswettersteed daarmee wacht het is net duidelijk. De in Friesland binnen hutfietser Maarten Chalingi leidt uit de Tour. Bij de tweede etappe kwam de Rabo-renner te vallen en na letterblikken die had er dus zijn heup brutsen. Net sinds de brutsen heup had er nog wel de etappe uitfietst. Jong bleef het lang warm, maar in de nacht nog altijd een graad als zandje. Morgen zinnen maar 24 of 26 graden. Letter op een middag en jong kans op tonger.